Wielst heel Friesland de simmer vieren, wie componist Arjan Kiel al drokt wanden mooi Sinterklaas. En waar winter een meet and greet met een capybara. Niels Pullers van Akazoo komt mij de uitslag. En morgen eindigt de ziektocht van Alexander Tuinhout. Bemanningsleden van een Delftwad naar Wellington krijgen lang omlet een grijfstien. Goejoen, welkom bij Bient van Manje, 14 september. Het had goed 24 uur dwarren, maar morgen is het dan eindelijk zover. Zij is bemanningsleden van een Delftwad in Wellington krijgen een grijfstien bij haar naam erop. De bommenwerper wordt in de Tweede Wereldoorlog Delftsketten Boppe Bozem. En lange tijd is liek onduidelijk wat er in het vliegtuig zitten ha. Alexander Tuinhout van de stichting Missing Airmen Memorial Foundation, prachtige naam. Helemaal vol. Daar heeft een grote rol hoorn eigenlijk in deze ziektocht. Maar morgen komen dus die Engelsen zelfs om die nieuwe grijfstien hier deel te zetten. Maar hoe bijzonder is dat eigenlijk? Hij is eigenlijk vanmiddag al neergezet. Hij wordt morgen ingezegend en dat is echt heel bijzonder. Maar hij is van de morgen al wisselen? Vanmiddag is hij gewisseld. Ik heb de nieuwe stenen, want er komen 2 stenen in de plaats voor de oude steen, wat er maar 1 was. 6 namen, 6 mensen krijgen hun naam terug. En dat is in Nederland echt uniek. Dat is eigenlijk sinds de oorlog niet voorgekomen. Ja. Ja, maar ook voor de Engelsen is het dus vrij uniek. Want er komt een behoorlijke zwiere delegatie, heb ik begrepen. Ja, een zware delegatie met hoogwaardigheidsbekleders. Moet je denken aan hoge officieren van de Royal Air Force, ambassadepersoneel. Maar de mensen voor wie het meest uniek is, dat zijn natuurlijk de nabestaanden van die 6 bemanningsleden. En neven en nichten die zijn over uit Engeland om dit weer bij te wonen. Ja. Nou, even voor de mensen die het verhaal misschien net helder op het netvlies stien. Even waarom naar een jochetje in 40? 3:55 een brandende machine neergestort, kort achter Sneek. Onderwijl de machine omlaag stortte, explodeerde de nog aanwezige munitie. Hetgeen een prachtig schouwspel opleverde. Saskroet Eelke Terpstra, lid van de Luchtbeschermingsdienst, in de nacht van 24 juli 1941. Het vliegtuig is een Engelse Wellington, die dus doel de Duitse havenstad Emden had. Op waaromreis werd de bommenwerper Boppe Bozem uit de lucht sketten, door de verneemde Duitse piloot Helmut Lent. Alle 6 allieerde bemanningsleden zullen de crash net oerlibje. Ze werden begroeven op het Noorderbegraafplak in Ljouwert. Maar waar er nou krijgt in het vliegtuig zitten, zal ze wat zondag hier onduidelijk blijven. In 2009 denkt de Friese stichting Missing Airmen Memorial Foundation het antwoord van te hebben. Na archiefonderzoek vinden zij uit dat het gaat om de Wellington R-193 van het 103e Squadron van de Royal Air Force. Daarmee zullen ook de naam van de bemanningsleden lang om let bekend wezen. Omdat er dan nog wel bewijs voor worden. Een echt 100% sluitend bewijs buiten de papierwinkel die wij daarover naar Engeland sturen, zou natuurlijk zijn als hier ter plaatse voorwerpen gevonden worden waardoor de identiteit van de bemanningsleden of van het vliegtuig onomstotelijk komt vast te staan. Dat kunnen identificatieplaatjes zijn van het vliegtuig zelf of van de bemanningsleden die daarin gezeten hebben. Ja, Alexander, dat laatste, dat we in dus beelden van 2009. Ja. We zijn nu alweer 6 uur verder. Is het dan zo dreig om dat uiteindelijke bewijs dan toch van elkaar te krijgen? Ja, ook. Kijk, dat zijn de welbekende ambtelijke molens die ook in Engeland heel traag malen. En in 2009 speelde nog het verhaal dat er mogelijk een opgraving op de locatie plaats zou vinden. Dat is niet gebeurd. We hebben uiteindelijk gewoon door archiefonderzoek en heel veel bronnen met elkaar te combineren, hebben we onomstotelijk het bewijs kunnen leveren. En waardoor het zo lang geduurd heeft, is dat vervolgens dat onderzoeksrapport, wat wij samen met de Koninklijke Luchtmacht samengesteld hebben, dat moest door allerlei Engelse ambtelijke kanalen heen geduwd worden. Maar die waren net zomaar om, al die Engelsen? Nou, nee, die waren niet zomaar om. Die waren zelfs nog naar de premier geweest, toch? Daar zijn we geweest. We hebben een brief afgeleverd aan het hek van Downing Street 10 om te vragen of de zaak enigszins bespoedigd kon worden. En dat heeft geholpen. Anders hadden we die stenen daar morgen niet gehad, denk ik. Nee. Maar ja, het is aan de andere kant natuurlijk ook zo. Je hebt wel met nabestaanden te maken. Dus je moet ook wel 100% zeker weten dat deze mensen in dat graf liggen. Dus alles wordt gecheckt en gedubbelcheckt. Maar die nacht heeft ze dus met Wanderwest. Kun je hem dat begrijpen, jongens? Dat intrigeert de oorlog je mek? Ja, ik vind het wel heel interessant. Heel mooi. En wat jij zegt voor de nabestaanden is wel echt...
ja, belangrijk dat je wel goed zegt van inderdaad, die mensen zijn het geweest. Ja, En want wat hebben het nog bot bij de familie? Ontzettend. Ja, bedenk dat je na 70 jaar na die oorlog ineens een e-mail of een telefoontje van mij of van mijn collega Douwe Drijver krijgt. Mensen zijn altijd in de waan geweest dat dit vliegtuig waarschijnlijk in de Noordzee gestort was en dat er geen bekend graf was. En dat blijkt er dan ineens wel te zijn. Ik zal je 1 voorbeeld geven. John James Cox, een van de boordschutters, zijn broer leefde nog op het moment dat dat bericht doorkwam. Man was al in de 90, is vrij kort nadat hij het bericht gekregen had, is hij overleden. En heeft toen ook aan zijn kinderen, de neven en nichten, dus van John James Cox, gezegd: als ik 1 keer overleden ben, dan wil ik heel graag dat mijn as verstrooid wordt in Leeuwarden op de Noorderbegraafplaats. Want ik wil eindelijk nu in de dood nog met mijn broer herenigd worden. Ja, dat geeft wel aan hoezeer zo'n verhaal nog leeft. Hè? Ja. Zoveel jaar na de oorlog nog. Ja, precies. Meer dan 20 hier. En morgen komt er een soort van ceremonie? Want er komen dus al die hoogwaardigheidsbekleders, zoals het al. Er komt echt een officiële ceremonie. Er komt een officiële ceremonie. Die wordt gedaan door een bureau van de Royal Air Force. Het JCCC heet dat met een mooie naam. Ja, een echte ceremonie met kransleggingen, met inwijding van de graven, met een erewacht. Er zijn allerlei mensen van veteranenorganisaties aanwezig, van de luchtmachten zijn aanwezig. Dus dat wordt wel iets heel bijzonders. Ja. Ik heb zelf een beetje, en misschien is dat ook wel Arie, van naarmate als je ouder wordt, dan hield hij meer interesse voor de oorlog eigenlijk. Ja, dat ga ik eigenlijk. Dat heen wat ze krijgt ook hoor. Op een gegeven moment vond ik een boek en daar staan ik de trawanten van Hitler staan erin. Nou ja, ik bladerde daar trouw en dan just al die mannen staan en dan denk je, just hun leeftijd erbij en denk je, die winnen lieke oud als dat ik nou ben. En dan denk je, wat is daar misgaan? En dan is toch die fascinatie van hoe dat kind, dat het zo uit de hoorn is. Ja, dat is absoluut zo. En morgen in elk geval de ceremonie. En ik denk, er valt heel wat van die oor. Kijk, moet je zo vaststellen, eindelijk de ziektocht is nou klaar. Ja, na een paar jaar. Na een paar jaar, nou eindelijk klaar. Ik wens je een heel soort willen eigenlijk morgen bij die plechtigheid. Dankjewel. Oké. Lekker eten, dat is een farm van Glok. Dat zei u zijn eigen topkokkerij van Spanninga. Maar het is eigenlijk de filosofie van Zwartgroep Talents. Hoe lekker is eten Bigelieks bij de Frittemenhof in Snits? Dadelijks een reportage. Niels, dan werken ze bij Aquazoo. En we moeten eigenlijk nou oerskeken op het Nederlands. Hè. Voor een Brabander is dat wel wat makkelijker. En in juni was je ook al eens een keer te gast hier. Ja. En toen zat je hier eigenlijk met een probleem. Want er waren een aantal dieren in Aquazoo, de dierentuin bij Leeuwarden, die nog geen naam hadden. Ja, en toen heb je gevraagd aan de kijkers van jongens, bedenk nu een naam. Hebben we daar een prijsvraag aan gekoppeld. En er is behoorlijk op gereageerd. Heel goed. Maar even voor de mensen die het niet meer weten, om welke dieren gaat het precies? Ja, het gaat om verschillende dieren. De humbelpinguïn, de pinguïn, de tapier hebben we gehad. En de ringstadmakies zijn we ook geweest. Maar ook bij de capybara's. Dat zijn de dieren. Ja, maar waarom is het nou? Want ja, ik bedoel, er zijn zoveel dieren. Heeft iedereen eigenlijk een naam daar bij Aquazoo? Ja, bijna alle dieren hebben allemaal een naam. Nou, en het is eigenlijk heel belangrijk, want we hebben zoveel pinguïns. Nou, en als 1 pinguïn ziek is, dan is het, welke pinguïn is dat? Ja, en dan moeten we wel een naam hebben. Ja. Maar het is ook leuk voor de mensen, als we vertellen over de dieren. Van, oh ja, dat is die. En dan kunnen we gewoon de pinguïn bij hun naam noemen. Oké. Heeft het ook bisten? Ja. Hoe heten ze? Ik heb 2 katten. De ene heet Alex, de andere heet Gimli. Ja. De hond heet Frida. Oké, die heeft het heel nauwkeurig uitzocht. Ja. Oké, nou, dat hebben wij natuurlijk ook die. Want ik zei al, we hebben echt meer dan 200 instuurings hebben gekregen. Ja. En er had een officieel moet ik zeggen, jury Oelis West. Met die als vastzitter. Ja. En collega Roelof Lausman wie erbij. En ik wie er zelf ook bij. Let even zien. Lopke, Yveske, Klaaske, Pietje. Nou ja, ik vind Skipper vind ik wel leuk. Kienske. Kienske. Kun je dat wel uitspreken? Nee, doe maar niet. Voor een Brabander? Kienske, nee. Dat Kienske. Oefen eens een peer dan. Ja, oké. Pinke. Pinke. Zinnigje. Zit er is al. Nee, dat is Jors. Oh ja, dat is Jors. Fiep. Ja, dat vind ik ook wel mooi. Fiep. Nee, ze zwemmen al in je voet. Niet al in onder water. Nee, dit is het helemaal niet. Nee, ze zijn al in je voet. Nee. En Popke? Popke. Een wesp. Ik vind Skipper wel leuk. Dan pakken we nou de makies, jongens. En dat wie een twalling, toch? Ja, klopt. Hey, kijk eens. Hey. Lekker man. Hier. Oh, en nog één. Waar het om gaat? Je maar lekker beroemd op en neer. Nee, ik wil niet. Ik wil dit niet. Roelof is een beetje benauwd. Ik vind, dobben en doeden. Roelof, kom er even bij. Nee man, ik heb direct nog een wesp. Je zit er... Oh! Hoppa.
Jongens, ik ben vrij. Ik heb niks meer. Ik vind het toch wel moeilijk hoor. Dit is slecht. Ja, hè? De tapier. Deze tapiers kunnen we gewoon aan. Die zijn heel erg lief. Oké. Capybaras, die liever niet. En de kuifhoenderkoet. Nou ja, dan moet je gewoon niet in de buurt komen. Die vogel. Ja, die vogel. Ja. Waarom net? Ja, die zijn agressief. Ah, dat hoort. Hij kan flink trappen en met zijn vleugels slaan. Niemand ik nog een naam, hè, Rolof? Simone. Kibbel. Oké, waarom? Simone! Simone! Simone, kom eens. Auke. Nee. Vonger. Geen reactie. Jurjaantje. Rolof, dat zijn Epke en Doutzen. Oh, die hebben wel een naam. Deze hebben al een naam. Van waar maar... Ja, van die liet ze. Ik vind Tabe het leukst. Dat allitereert ik lekker. Tabe de tapier. Oké, jongens, de capybara. Wat zie je eigenlijk voor de capybara, zeker weg? Alle drie. Alle drie. En dan Sietske voor de moeder, Sibrun voor de zoon en Jimske voor de dochter. Katrines, Pieke, Yveske, Makani. Dat is net echt Frieske, Makani. Vetje, Vedde en Femke. Dat was een pittige klus, maar we zijn eruit. Dankjewel. Voorzitter. Ja, dat wie het officiële juryoerlist. Nou Niels, dan is het nou het moment ombrutsen. Heel Friesland zit nou in spanning te zien naar de televisie. Eventjes de pinguïn. Waar het dat woen? Het is nog net steeds hoe de pinguïn jet, maar waar het het woen? Sorry. Wie heeft het gewonnen? Ja, wie heeft het gewonnen? Sorry, ik ga Hilde Wiersma. Hilde Wiersma. Ja, zij is de gelukkige winnaar. Zij is de gelukkige winnaar. Nou, zullen we laten kijken hoe de pinguïn, wat de naam wordt van de pinguïn? Laat me zien, jongens. Skipper, natuurlijk. Dat was unaniem, hè, dacht ik. Weet je nog? Of weet je niet meer? We waren hier maar allemaal over eens. Daar waren we het allemaal over eens. Dan gaan we naar de capybara's. Ja, dat was moeilijker. Ja? Nou, Siep Vechter heeft het gewonnen. Siep Vechter. Nou, tromgeroffel weer. Tromgeroffel, laat me zien. Brecht, Balling en Aukje. En dan hebben we even kijken, de tapier. Ja, de Wendy Sietsema en dat was Tines. Tines. Vonden we een heel erg leuke naam. Ja, maar daar zit een verhaal van. Laat even zien, jongens, voor de zekerheid of Niels het inderdaad goed heeft. Ja, kijk eens, Tines. Maar eigenlijk, maar daar zit ook een verhaal aan vast, hè? Want eigenlijk noemde je hem. Hij had nog geen naam, maar jullie noemden hem ook als stiekem Tines. Iedereen noemde hem eigenlijk al Tines en toen werd deze naam ingezonden. En toen dachten we, ja die moet het zijn. Die is het, dat is hem. Ja. Nou jongens, en dit zeer informatieve item, het eindigen we dan met de makies. Ja. En nou van Jenny van IJsma, die heeft als laatste gewonnen. Oké, nou laat me zien jongens. Geert en Henk. Geert van Thun, Henk de Biezenbeek, Lokweeske. Ja, nou is de vraag natuurlijk wel. We hebben nou de winnaars bekendgemaakt. Wat winnen ze? Nou, heel spannend. Nou, ze hebben uiteindelijk een dagje met het gezin naar de dierentuin. Mogen ze met z'n allen gratis naar de dierentuin. En een ontmoeting met hun dier, waar zij de naam voor in hebben gestuurd. Kijk, dus dat is wel heel erg leuk. Een meet and greet met een capybara. Dat is eigenlijk was toch echt wel heel stiekem in het. Altijd al willen doen. Ja, toch? Mooi Niels. Hey, ik hoop dat het al hier... het is een perfect slagen. En dank voor de bekendmaking. Jullie bedankt. Ja. Graag gedaan. In deze weken van de smaak zoomt Bient in op de bijzondere culinaire filosofie van Zwartgroep Talents. Want, zij is de gedachte, als je oud wordt, valt heel tijd meer om je heen. En goed en lekker eten kan nog voor een stukje gelokswartje. Talents zit mij 24 zwartcentra in 14 dorpen en steden, vooral in het westelijk pad van uw provincie. Deze riegen zetten we het aan in het zwartcentrum Frittemehof in Snits. Als het door lekker eten gaat, vinden we eten zo belangrijk voor het dagelijks leven, voor het sociaal wezen, voor het goed in het leven staan, gezond eten, dat we graag datzelfde doen willen. En die is heel pretieus. Mensen gaan het doel, gaan naar Azië lekker ontbijten, met tussen de middag lekker warm eten. De jongens proberen weg met bal eten, de mensen gewend te loeken. Ze ontmoeten kwander, je eet goed. De bewoners van Frittemehof wil ik bij het kleermeidje van het eten belutsen. Zij is maas een groepje dwanden met het skillen van die rappels en kleermeidje van de grienten. Nou, dat is een heel goed idee. Ja, dit is nog van vroeger, hè? Van vroeger. Ja, en we zijn het nog niet verleerd. Ik heb varkens al in mijn handen en dan trillen ze zo. En dan heb ik zelf een mes dunskillen genomen. En dan kan ik mooi alle skillen. Ja. Ik vind het prachtig om te dwan. Ja. En de vingers die worden al je stief, maar omdat ik bezig ben om te skillen en te dwan, dan bloeien ze linig. Talents maakt het eten net kleer in een grote centrale keuken, zoals gebroekelijk is in de Ouderijnswar. Elk Ouderijnhuis van Talents had zijn eigen liedskalige keuken. Eten speelt een heel belangrijke rol. En lekker eten, voor mij is dat een vorm van geluk.
Een speciale menucommissie hebben we hier dan. Daar een aantal medewerkers van die keuken in zitten. Een aantal bewenners. Nou, dat is een beetje een klankbord voor u. Die hebben van, ja, wat speelt er nou onder de bewenners? Ja, wij maken zo vol mogelijk vers. En dan kun je echt heel goed inspelen op de smaak van de bewenner. En die komt even bij de kok en die zei van ik vond het wel lekker, maar misschien hoor ik een beetje meer dit en een beetje meer dat. En dat kunnen we direct vertalen in het gerecht. En dat is natuurlijk als je centraal ergens een meidje op een of ander industrieterrein, dan wordt het volle moeilijker om dat te vertalen direct in het menu. Jas. Die twee motten. We hebben hier wat bezorgd. Voorraad. Nou, super. Ja. Keurig. Maak jij er even... Wij maken er even wat moois van. Okay. Komt helemaal goed. Lekker. Eten is niet alleen wat naar binnen komen, maar ook sociaal ontmoeten. En dat sociaal ontmoeten wordt steeds moeilijker als je ouder wordt. En eten is daar een heel goede motor voor. Een hele soort mensen bij ons in de zorginstelling, die komen beneden in het restaurant eten. Dan zitten we met 80, 90 mensen te eten. Maar dat betekent het wel dat we met 80, 90 mensen minder op het appartement zitten. Dus daar hoeft je een zusterdel om te helpen. Die zitten alle keer gezellig in het restaurant, met elkaar te eten. Ja, en shen eten, dat eten. Nou, smakelijk eten. Allemaal. Het is nog net een moment geweest dat wij zeiden van jongens, dit smaakt het net. Dus wat dat betreft, nee, het vertreffelijk in dit restaurant. Het is verrukkelijk. Heerlijk. Als je net goed eet, dan gaat het lichaamsgestel zeker achteruit. En het helpt ook in de mensen. Goed eten, goede eiwitten. Dat is echt een heel belangrijk onderdeel. Komen ze hier nog van een zorginstelling? Zeg je met keusje? We gaan nog wel eens wat bezoek, ja. Ja, wat werkbezoek om even in de keuken te zitten. En wat voor reacties krijg je dan? Dat ze zo goed op die romantiek gaat? Grofweg is de grootste reactie dat ken het. En dan zei ik van ja, dan ga je de beroepsvoering net goed voor kwam. Maar het is echt de uitvoering waar we iets mee willen. Wij vinden dat dit belangrijk is en dan investeer je er ook in. Ja, en dat die Frittemerhof mooi omtinken voor het gebruik van lokale producten. Zij verbouwen de makkemers groente voor de bewoners van het zorgcentrum Avondrust. Arjen, we praten Arjan, moet ik zeggen. Ja. Zelf ben ik Arjan. We praten aanstaan hoe die werkt als componist voor Sinterklaasfilms. Maar laten we die eerst even deel zetten als muzikant. Want bij waar heeft je al je werken? Ja, ik vind het lekkere muziek, vooral Luie Hond. Dat vind ik echt een geweldige band. Wat wie die rol eigenlijk op het podium? Toetsenist, puur toetsenspelen. Ja. Is het een beetje die muziek, Alexander? Nou, ik maak het wel leiden. Ja? Ja, dat is een beetje flauw voor mij, want ik zei het van tevoren van ik heb net zo vol in mijn muziek. Nee, maar dit is toch wel heel aardig, hè? Ja, toch? Ja. Ja, wat is nou de meeste goede herinnering zo'n? Ja, Sister Sleds, dat wie echt internationaal heen. Dus dat wie echt waanzinnig. Ik ging nooit vliegen en dan vliegtuig Moskou. Speel je. Ja, machtig. Ja, maar ja, geweldig. En Luie Hond heb ik echt een geweldige tijd gewoon. Dat wie vooral als bandje, ja, dat wie echt beelig in. Hè? Dat wie gewoon spelen. En waarom dan op een gegeven moment de kaartmaatje van meer... Ja, achter de schermen, meer het leven als componist. Ja, als je dan merkt op een gegeven moment, zoals mijn Luie Hond, dan best wel, het publiek wordt jong. We gingen op een gegeven moment dan, of ik weer oud. Ja, dat kan ook. Maar, dat ken ik, hè? Dat ken ik. Maar op een gegeven moment, ja, dan merk je gewoon, dan komen ze heel enthousiast bij die in de kleedkamer van, wauw, te gek. En dan just hier zo'n momentje in, van, hey, die is lekker hard als mijn height. En we gingen op een gegeven moment een plan om dan t-shirts te maken van Luie Hond. Die gasten zijn oud. Oh, ja, dus op een gegeven moment, ja, dan... ja. En het is natuurlijk, ja... Op een gegeven moment, zoals met Luie Hond spelen we... Ja, toch vrij heeg in de oerhal en altijd. En dan, ja, dat is vermoeiend. Dan is het door de weekend gewoon niet werk erbij. En het hele weekend knallen. Rieden, s'nachts altijd op een paard. Maar ook in nacht een ontij. Ja, en dan op een gegeven moment, ja, als dat dan net echt trots zet... Ja, dan denk ze, ja...
Misschien wel wat oors. En een van de grote projecten Westernom met Wanderbist, dat is de bioscoopfilm, de club van Sinterklaas. Daar is nog heel druk met Wandermooi. En we hebben dit simmer bij die West om te zien, was toch nou correct dorst? Ja. Zullen we even zien? Best. Komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Nou, ik krijg de hele film binnen en ik krijg een heel overzicht van de regisseur. Werd hij van welke minuut en seconde dat hij muziek wil. Precies die seconde met het beginnen, dan met het eindigen, maar een beschrijving erbij. Werd het op klinken mat of wat er gebeurt, maar altijd reageren met op bepaalde dingen in de scène. Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. Ja, deze scène, dat is de openingsscène. Dat is juist dus dat er een jonkie die zit heel tijd te zongen. En Sinterklaas die gaat heel tijd zien huisje voorbij, door een fout van Zwarte Piet. En dan is juist het jonkie groter worden en wij groter worden. En hij zongt en hij zongt. En op een gegeven moment is het een volwassen man. En hij had nooit een cadeautje gekregen. Ik had het stukje uit Sigins komt de stoomboot halen van en ga dan niet stilletjes ons huisje voorbij. De kist heel vrolijk spelen, maar ik heb nog heel droevig spelen, maar een beetje een melancholisch instrument. Kom, ik dacht toch echt dat ik een kind hoorde zingen. Nee, dat is iets anders. Hier hoor je de wind waaien door de bomen. Dit van God beloerd vind ik echt mooi, omdat het heel mooi melancholiek geloerd is. En de kist heel mooi, heel mooi expressief mooi werken. Ja, het is mooi om te zien. Er zit er in de kwarte broek. Wij liggen waarschijnlijk ergens bij het zwembad of op het strand. Ja, dat mag toch nu verwezen? Dus is het midden in de zomer helemaal in de Sinterklaas sfeer. Ja, maar dat is hetzelfde als de piepenhoeden. Nu dit bakkers zijn, die zijn natuurlijk ook gewoon in de zomer aan het piepenhoeden bakken. Dat maakt op die het kleer. 10 oktober is de première. Dit hier de Club van Sinterklaas en de verdwenen schoentjes. Ja. En daar moest hij in de zomer aan werken. Maar ik had het wat dat betreft altijd makkelijk. Als ik beeld een show en dat doe het maar even en dan zit ik er in. Dan hoef ik nooit net volle moeite verder doen. Nee. Bist ook leer trouwens? Terwijl je bezig bent ook nog pepernoten in de sfeer te komen? Ik ben nog voor de pepernoten zelfs. Die zijn altijd al vroeg in het jaar. Maar ik ben altijd al voor de pepernoten al bezig. Maar bist ook leer trouwens met de muziek? Is de film al klaar? Ja, de film is helemaal klaar. Ik heb het correct voordat je heen nog correct de laatste aanpassing van de regisseur. Ik voortstuurd. We hopen dat het goed is. Ja. En dan is de muziek inleverd. Maar eventjes nog hoe de regisseur, want er zit daar een heel iets wenningje daar, helemaal midden in de grijde. Er zit er aan een doodlopende diekje toch? Daar kan eigenlijk niet komen. Hoe komt die regisseur nou bij die te lonen? Ja, nou ja, dat is altijd het verhaal. Het is altijd via. De mensen die het coole pizza deze maatje. En dat is al jaren zo volgens mij. Ben die er al. En die werken dus met de Club van Sinterklaas. En op een gegeven moment zeiden ze van wij gaan een bioscoopfilm maken. En toen zei Rick Pols, daar werk ik dan mee, die maakt de coole pizza cd's. En dan ben die kids cd's met die stampnummertjes. En die zei van, wat doe je met de filmmuziek? Nou, wisten ze net, soms misschien ergens van internet haal je en dan wat keep je en dan, dat gebeurt eigenlijk wel, plakken ze dat eronder. Nou, hij zei, ik weet wel in. We kennen zien dat wat is. Nou, en douane rollen. Bist erbij kamer, nou is al voor de 4e keer toch? Al 4 grote bioscoopfilms hadden nou West van Sinterklaas, de Club van Sinterklaas. Ja. En hij is dus helemaal clear. En het rint echt weer goed al? Ja, het rint gelukkig weer goed al. Ja. Oh, gelukkig. Dat is een pak voor uw hart, Niels. Want Niels gelooft nog een beetje. Dus ik kan net de volle verklappen. Nou goed, maar hij is dus helemaal clear. 8 oktober in de première in de 10 oktober, in een grote bioscoop in Ede. Ja. De laatste jaren wel, maar de eerste keer weer Tuschinski Amsterdam, ik had me ook voorgesteld, dat is wie echt wel leuk. Ja, toch? Ja, eigenlijk gewoon weer naar Tuschinski. Ja, dat is wel mooi. Oké, succes daarbij. Komende sneur, dan hoort Omroep Friesland de dag van het Frieske Wut. Maar wat is eens het mooiste Frieske Wut? Bient, Git deze week op onderzoek in Frieske Pjel. Ik ben Cecile de Vries, ik kom uit Frieske Pjel en mijn favoriete Frieske Wut is koesen. Het is gewoon een leefwut. Wat saais, dat is lekker sliepen gierst. En dat saais je in elkaar. Ik zeg, ik wat zien in baan. Een warm gevoel krijg je ervan. Ja. Uw staal, uw omroep.
Ja, de dag van het Frieske woord. Niels, zal ik jou gewoon vragen, jouw favoriete Friese woord? Goeie, natuurlijk. Alexander, heeft u een favoriet Fries woord? Dat zoeken zijn we nog denken, matten. Ja? Nee, ik ga net een favoriet Fries woord leuk. Nee. Nou, dan ging het daar. Middel jouwer, hè? Dan krijg je. Ja, ach ja. Nou, je maakt natuurlijk niks uit. Ik kom ik jouwer. Maar wat die favoriete woord? Ja, daar ook vast natuurlijk. Ja, ik vind altijd een tiger. Tiger. Ja, het wordt zuur haast al een zelfstandige naam werd, hè? Ja, tiger met tiger. Ja, tiger bij tiger. Tiger met tiger. Ja. Ik zeg zelfs heel vaak vanzelfs. Maar goed, dat is meer een stopwoordje. Vanzelfs. Het is net echt een mooi woord. Maar ik zeg vanzelfs, zeg ik vaak vanzelfs. Oké, heren, tiger dank voor je verhaal. Morgen dan ben we er weer. Ons A4. Nog een hele gezellige jong. Dag. Morgen is het weer de tweede tientje van september. En dus alles wat je weten willen hoe Prinsjesdag in Bient. En wat vinden we ervan? Oké, gezellig. Brood? Brood.